Afgelopen vrijdag werd voor de 6e keer de architectuurprijs uitgereikt. Uit 7 genomineerden werden de winnaar van de publieksprijs en de winnaar van de vakjuryprijs gekozen. Wij weten niet wat de mensen waarom op stemmen, maar er is echt in meerderheid gestemd op Vincentiushof. Ja, enorm verrast. Ja, alle genomineerden waren helemaal geweldig. En ik had het niet verwacht. Dus echt heel verrast. Ja. Naast de publieksprijs mocht de tafel van het Vincentiushof nogmaals opstaan. Ook de vakjuryprijs mochten zij mee naar het nieuwe huis nemen. Ja, eigenlijk wel. Helemaal omdat we 2 keer in de prijzen zijn gevallen. We hebben zowel de publieksprijs als de vakjuryprijs gewonnen. Dus dat was een extra verrassing vandaag. De jury vond dat het project kwetsbare ouderen een zorgzame plek heeft gegeven. Het is geen tehuis, maar een echt thuis dat deel van een buurt uitmaakt. Iets dat de doelgroep verdient. Aldus het juryrapport. Ik vond een hele mooie reactie van de jury. Ik merkte dat ze goed begrepen wat er op de plek speelde. Vroeger lag daar het Vincentiushuis. Dat was een gebouw wat eigenlijk de stedenbouwkundige plek een beetje blokkeerde. Dus de ene kant van de wijk was niet verbonden met de andere kant van de wijk. Dus de jury gaf een compliment dat wij dat in orde gemaakt hebben. Dat je daar nu met een straatje en hofjes doorheen loopt. En wat dat vooral doet is ook voor de nieuwe bewoners van het Vincentiushof die plek toegankelijk maken. Waardoor die bewoners, mensen met dementie, een gevoelige doelgroep, weer veel meer onderdeel uit gaan maken van de maatschappij. En contact hebben met andere bewoners. En dat is natuurlijk een hele waardevolle ontwikkeling. De bewoners van het Vincentiushof zijn onlangs verhuisd van Beukenrode naar deze nieuwe woonplek. Nou, we merken in Vincentiushof, mensen hebben daar een eigen kamer. Dat is natuurlijk heel fijn, die ze ook zelf in kunnen richten met spulletjes van vroeger die voor de bewoners herkenbaar zijn. Er wordt ook gekookt, vers gekookt door de verzorging. En dat is natuurlijk ook heel fijn, want dan heb je toch de smaak- en geurbeleving. En dus veel meer net als thuis. Dus de zorggroep heeft ook echt een visie op zorg voor mensen met dementie. En de woningen zijn helemaal naar die visie gebouwd. Naast het Vincentiushof waren ook Inalfa Roof Systems, MFC Brugske, de Laathof, het gerenoveerde pand van Stichting Odeon en 2 woonprojecten aan de Adelaar en de Dr. Kormansweg genomineerd.